dit is het 20e toernooi, maar voor u als commissie het 5e toernooi. En wie bij mij zien Seizen. En Hanni Bosma had 4 wielin had het weer oppakt, want toen zo het gebeurd was. Nou ja, we zijn nog met lusterman ongehoord. En tot alle tevredenheid van iedereen. Want de tribune zit weer aardig vol, dat kan zelfs geen zitten. Het zijn al je ploegen uit de andere manier, maar we hebben vaak altijd één gasploeg bij. En dat is dit hier is het oud Cambuur. Die had straks de eerste wedstrijd al spelen, had het voor mij 2-1. Maar ja, dat ben wat oudere, ervaren spelers, maar die ben toch wel nou, goed daarbij. En er zijn ook verenigingen die je graag heen willen. Want we krijgen natuurlijk wel hier en daar krijgen wij signaal. Nou, dan kan we naar de zaakste ploeg. Maar ja, dan mag je dus op een gegeven moment toch eens een keer wat een maximumetje. En de ene keer komt er een woorden. En de andere keer dan komt er een ploeg uit de andere deel. Ja, waar die hem hebben willen. Het is vaak wel zo, dat mag ik wel eerlijk erkennen, dat ze vaak het wijdnation hebben, dan is het eigenlijk Fiat er ook altijd bij. Fiat en de Broek, of Fiat en Van Woorden, of de Broek en Van Woorden. Dat ben wel op dit moment de sterkste ploegen in deze zaal. We hebben aardige prijzen. De eerste prijs dat wordt van mij die €500. De tweede prijs 350, de derde prijs 250 en de vierde prijs 150. Dus we pakken wel uit. En daarbovenop hebben we natuurlijk een magnifieke verlatting met een fiets als hoofdprijs en televisie en 2 webkaarten van Heerenveen AZ. We zijn al hier onbekend door sponsoren. We zijn eigenlijk een heel eerder mee bezig. Ja, straks evalueren we. En dan hebben we één pauze, maar dan beginnen we vaak al weer voor de zomervakantie om beeld te komen, misschien zijn en dan probeer om het toernooi weer voor te krijgen. Dit toernooi dat is spectaculair. Het publiek is fanatiek. Nou, de ploegen die ben ook fanatiek. En ja, er zijn altijd een ploegen bij die toch wat fanatieker zijn dan de oren. Maar we hebben een wedstrijdje van Woorden in Zwavelstein-Snijs. Nou, de spotten de vonken ervan af. En daar weer natuurlijk een winnaar van Woorden. Maar het hier wordt omwerken.